Prachtentree van Tjebbe 500. 12 jaar inmiddels, sport triple A. Gefokt en in bezit van stalhouderij De Zadelhof in Breukelen. Zon van Bartelen 472. Een sterpreferente Merrie van Dries 421. Dan Tjerk 328 komt uit stam 2. Werd ingeschreven in het najaar van 2017. Z1 dressuur. Tjebbe was destijds de eerste goedgekeurde zoon van Bartelen uit een sterk fokkende stam 2. De verrichtingen veel bewegingstechniek laten zien. Leverde mooie cijfers op voor alle 3 de disciplines. Leverde een sterpercentage van 58%. Heeft 7 koolmerries, 5 paarden met een triple A-predicaat. Nakomelingonderzoek leverde voor Tjebbe in 2023 zijn definitieve goedkeuring op. En de goedkeuring van zijn zoon Kees 531. Die ook met hele mooie cijfers uit het Centraal Onderzoek kwam. Beschikbaar bij Hengsthouderij Bosma, Kollemerswagen en de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Hengst die 3 zonen doorverwezen kreeg naar de voorrijdagen Tjebbe 500. Deze rubriek is aangeboden door Sebo Interieur en Equipage. Zij ontwerpen, bouwen zadelkamers, interieurs, keukens op maat. Elk ontwerp combineert stijl, praktisch gemak en oog voor detail. Met roots in de paardensport en jarenlange ervaring in ontwerp en productie weet Sebo precies wat ruiters en eigenaren nodig hebben. Of het nu gaat om een groot project of een compacte oplossing, Sebo pakt het aan met oog voor detail, comfort, duurzaamheid. Een zadelkamer van Sebo is niet zomaar een ruimte, maar een plek die klopt tot in de details. Hier is de eerste hengst in de rubriek Tjebbe 500. En daar is hij nog een keer, dames en heren, Tjebbe 500. Kijk, Kumstoer binnenkomen. Tiede 501 Sport Triple A, 12 jaar. Gefokt bij Johan Onderdijk in Zwolle. In bezit van de Vinnie Volmer in Lunteren. Tiede is een zoon van Alwin 469. Met een sterpreferente prestatiemerrie van Lodewijk 431. Dan een sterpreferente merrie van Teunis 332. Komt uit stam 8. Goedgekeurd in het najaar van 2017. ZZ ligt in de dressuur.
Hengst heeft al een mooie score met goedgekeurde zonen als Niek 538 en Martinez 539. In Amerika kreeg Sepke 549 zijn dekbrevet en Siep 552 werd het afgelopen jaar goedgekeurd. Tiede was de eerste goedgekeurde zoon van de exterieurverwerver, inmiddels naar Amerika geëmigreerde Alwin. Die werd goedgekeurd. Zelf is Tiede door zijn mooie exterieur een opvallende verschijning. U ziet hem daar staan. Ook in de verrichtingen positief laten zien. Goed gebruik van het achterbeen viel op. Levert ook aan de vrouwelijke kant opvallende prestaties met een sterpercentage van 74. Hengst tekende inmiddels al voor 21 kroonmerries, 4 sportpaarden, 12 nakomelingen, haalde een triple A. En daarmee met glans geslaagd voor zijn nakomelingenonderzoek. En een waarachtig ambassadeur voor het Friese paard. 2 zonen werden doorverwezen naar de voorrijdagen. Beschikbaar bij het team van de Nieuwe Heuvel in Lunteren, de hengst de Tiede 501. Dit zijn allemaal hengsten die straks, althans de beste daarvan, doorverwezen worden naar de kampioenskeuring oudere hengsten. Hier een prachtige presentatie. Dames en heren, nog één keer genieten van Tiede 501. Ja, de tribunes raken voller en voller. Uitverkocht weer vandaag het WTC, dames en heren. En binnenkomst nu van Teamen 503. De sportelite triple A hengst. De reservekampioen oude hengst in het jaar 2023. Gefokt door Gert van Dijkhuizen, Oosterzee, eigenaar H. Eppinga en de broeders van Manen. Teamen is een zoon van Tjalle 454 uit de Kroonsport A-merrie van Harmen 424. Daarachter een sterpreferente prestatiemerrie van Sape 381, komt uit stam 70. Deze hengst goedgekeurd in het najaar van 2017 ligt de Tour in de dressuur. Product van familie Lijnenteelt, zowel vader Tjalle als moeder Isoka komen uit dezelfde Veldzicht merrielijn. Verraartypisch Teamen liet tijdens het centraal onderzoek in alle 3 disciplines prima verrichtingen weer zien.
Score van 86 voor de tuigproef. En daarmee treedt hij nadrukkelijk in de voetsporen van vader Tjalle 454. In 2020 was Timen de hengst met de meeste eerste premieveulens. Afgelopen jaren leeft hij volop zonen aan voor de eerste bezichting. In ieder geval kan Timen al 11 kroonmerries, 1 sportpaard en 8 nakomelingen met triple A-score op zijn konto schrijven. 3 zonen zijn aangewezen voor de voorrijdagen de afgelopen dagen. Timen 503 voor de fokkerij beschikbaar bij de gebroeders van Manen in Ede en Dexterjong Gaasterland in Oude Mirdum. Timen 503. Alle hengsten vandaag laten zich weer spectaculair zien. En we gaan door met de volgende hengst in deze rubriek. Aangeboden door Sebo Interieur en Equipage. Binnenkomst van hengst de Wander 512 triple A. 11 jaar, gefokt bij M. de Jong in Tjallebert. In bezit van stoeterijvisser Merle Veurink. Wander is een zoon van Lodewijk 431 naar een stermerrie van Beert 411. Dan een stermerrie van Oepke 266. Komt uit stam 38. Goedgekeurd in het najaar van 2019. Z1 dressuur. Maar ook opvallende resultaten al in de aangespannen sport. De mietklasse met de nodige winstpunten. Met opvallende resultaten ook in de ABFP-test is Wander in december 2024 goedgekeurd op nakomelingen. Met 1 kroonmerrie, 20 sterhengst en 7 paarden met een triple A-score was zijn nafok opvallend. Hij is de enige zoon van Lodewijk 431. Die is goedgekeurd. En ondanks dat hij uit een Beert 411 moeder komt, kan zijn afstamming als relatief onverwant worden omschreven. Ten meer omdat zijn grootmoeder een sterk preferente dochter is van naam 264. Wander komt uit de bekende Wijkje Merrylijn. Ook de preferente Tjerk en Jurre uit voortkomen. En via Lodewijk en dienstvader Tjerk komt Wijkje ook van vaderskant in de stamboom van Wander voor. Super rastypisch.
Ziet hem daar staan. Hengst die ook in het verrichting onderzoek opviel door zijn prima manier van draven. In alle 3 de disciplines en zijn voorbeeldige instelling. Beschikbaar bij Stoeterij Friese Visser. Wander 512. Oh, power mensen, daar is die nog een keer in de presentatie. De hengst de Wander 512 Triple A. Ah, prachtig slotstuk. Mooi, we gaan door. Presentatie van de hengst de Auwert 514. Auwert 514 Sport Triple A 10 jaar. Gefokt bij A. Kranendonk in Lochem. Winnie Volmer Lunteren. De eigenaren. Auwert is een zoon van Johannes 484. En de modelpreferente AA Merrie van Andries 415. Dan sterpreferente prestatie Triple A Merrie van Volken 353. Komt uit de bekende stam 25. Ingeschreven in het najaar van 2019. Z2 dressuur. Was de eerste goedgekeurde zoon van Johannes 484. Inmiddels definitief goedgekeurd. Komt uit een uiterst exterieur sterke moederlijn. Ziet de hengst fraai, modern, rastypisch. En de verrichtingen hele goede draf en galop laten zien. Sterk gebruik van het achterbeen. Haalde in alle disciplines mooie scores boven de 80 punten. Verdens Lux, goede fraaiheid. Haalde een sterpercentage van 65. Heeft inmiddels 5 kroonmerries, 4 paarden. Haalde het Triple A predicaat. En was hofleverancier bij de eerste bezichtiging van de jonge hengsten. Heeft inmiddels 45 sterhengsten. En met Rutger 546 heeft hij ook uit zijn eerste lichting al een goedgekeurde zoon. Maar liefst 5 zonen de afgelopen dagen weer aangewezen voor de voorrijdagen. De hengst beschikbaar voor de fokkerij bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Auwert 514.
Dan komt hij nog een keer voorbij, dames en heren. Auwert 5-1-4. Gepresenteerd wordt Arend 5-1-5. Sport triple A. Binnenkomst zo dadelijk van Arend 5-1-5. Kampioen Jong Hengsten 2023, algeheel reservekampioen 2023. Hengst is inmiddels 10 jaar. De fokkers D.A. Dijkstra, M. Dijkstra, Berlicum in bezit van de familie Volmer, D.A. Dijkstra en M. Dijkstra. De fokkers ook mede-eigenaren. Vader is Jouwe 485, de moeder een sterrenprevent prestatiemerrie van Hartse 425, dan een sterrenmerrie van Dortsen 420, komt uit stam 161. Goedgekeurd in het najaar van 2019. ZZ zwaar dressuur. Voor Arend is het nieuwe jaar goed begonnen met zijn definitieve goedkeuring. Zeer getalenteerd als dressuurpaard. Met Marijke Boede, hoge scores, al vele kampioenschappen gewonnen. Echte eye-catcher onder het zadel. Maar ook in de keuringsbaan voelt hij zich thuis. Behoort tot het eerste duo zonen van Jouwe die goedgekeurd zijn. Wraaktypisch hengst in de verrichtingen opvallend gepresteerd. Fijn karakter, echt allrounder. Een hoge punt in alle 3 onderdelen. We hebben inmiddels al 4 kroonmerries, 11 sterhengsten en 4 paarden met triple A-predicaat. En de eerste zonen van de Arend hebben zich de afgelopen jaren al gepresenteerd op de hengstenkeuring en zich prima laten zien. En ook Arend 515, dames en heren, beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel in Lunteren. Ook weer hengst met veel fans op de tribune. Nog een keer de presentatie, dames en heren, van Arend 515.
Ja, dagje genieten, dames en heren, van onze KFPS-hengsten. En wat staan ze er toch perfect voor. Hier is naartoe gewerkt. Dan gaan we alweer naar de laatste van deze rubriek. Kijk, dat prachtige behang. Ook hier bereiken de manen bijna de bodem van het WTC. Schitterende binnenkomst van de Boet 516 Sport Triple A. 10 jaar, gefokt bij Van de Ven in Vinkel, familie Volmer en TC Visser in Lunteren, eigenaren. Zoon van Jouwe 485 en een stermerrie van Uldrik 457. Dan sterpreferentenmerrie van Sietse 385. Komt uit stam 54. Ingeschreven in het najaar van 2019. ZZ-licht dressuur. En ook voor deze hengst is het jaar goed begonnen met zijn definitieve goedkeuring. Behoort dus met stalgenoot Arend, die we zo even zagen, tot het eerste duo goedkeurde zonen van Jouwe. Ook weer een opvallend fraaie, typische hengst. Met sierlijke beleiding, veel behang. Was de verrichtingsstopper van het Centraal Onderzoek in 2019. Kreeg een 9 voor de stap. Haalde in alle 3 disciplines een triple A-score. Heeft inmiddels 39 stermerries en een sterpercentage van 61. Levert al een kroonmerrie, 11 sterhengsten en een nakomeling met het triple A-predicaat. Presteert ze fantastisch met Sabine van der Loenhorst in de dressuurbaan. En wist het sportpredicaat al binnen te halen. Ook van deze hengsten 1 zoon uitgenodigd voor de voorrijdagen later dit jaar. Beschikbaar bij de Nieuwe Heuvel Lunteren, de hengst de Boet 516. Wat een behang bij Boet 516. De laatste alweer in deze rubriek. Hier is hij nog een keer. Boet.
Prachtige rubriek hengsten en de hele groep komt weer binnen. We gaan ze zo dadelijk, dames en heren, op tal zetten. Dans, dat gaat onze jury doen. Sebo Interieur Equipage, sponsor van deze rubriek. Ze komen er weer aan. Sebo Interieur Equipage, ontwerpen, bouwen, zadelkamers, interieurs en keukens op maat. Elk ontwerp combineert stijl, praktisch gemak en oog voor detail. Sebo pakt het aan met oog voor detail, comfort, duurzaamheid. Een zadelkamer is niet zomaar een ruimte, maar een plek die klopt tot in de details. Sebo. Ja, jury kijkt er eens even overheen, dames en heren, over de groep hengsten hier. En eens kijken wie er straks op kop geplaatst wordt. De jury is er nog niet uit.
Ja, het is altijd een heel gepuzzel om ze op tal te zetten. We zijn er nog niet hoor. Doe even rustig aan. Nee, door op. We zijn er nog niet. Dus even kijken. Oh, die hengst. Dat is 501, hè. Kom maar even hier. Onze voorbrenger uit Japan. Even naar de overkant, graag. Auwert even halt houden daar. Auwert even halt houden. Rest even aansluiten. Dank u wel. Ah, daar komen we al een eind in de richting. Jury, kijk nog even. Dames en heren, gaan opstellen op kop geplaatst. De Tiede 501. Dan opstellen Auwert 514. Daarnaast de Boet 516. Arend 515. Tjebbe 500. Tiemen 503 en Waander 512. Gaan door zetten aanhangen. Aangeboden door Sebo Interior Equipage. Anne Loedeman zal namens sponsor de prijs uitreiken. Namens Jong KFPS Mirjam Ruiter. Namens bestuur de heer Boot. En een mooie extra ereprijs van Sebo wordt binnengebracht door het team van de V2 Facility. Sabine. Ja, dankjewel Bert. Tweede rubriek van vandaag. De oudere hengsten. De hengsten die al op afstammelingen zijn goedgekeurd. En heel eerlijk, het was een moeilijke groep. En we hebben ook even gedaan over de plaatsing. Maar we hebben in de 2 kopnummers denk ik paarden die ontzettend goed in het model staan. En veel rasuitstraling hebben. En correct waren in beweging. Op kop geplaatst. Tiede 501. Een heel fraai silhouet. Een hele mooie lange hals met veel front. Een royale schouderpartij. Correcte stand van het achterbeen. Een goede takt in de stap. In de draf heeft hij een goed gebruik van het voorbeen. Is voldoende ruim. Zou achter wat meer mogen doortreden. Maar een hengst die voor je staat echt wat het fokdoel betreft qua exterieur heel ver komt en rasuitstraling. Tiede 501. En dan nog zo'n plaatje. Auwert 514. Auwert straalt veel jeugd uit, is modern, lang gelijnd, heeft eigenlijk een perfect silhouet als hij voor je staat. Sterke bovenlijn, mooi in verhouding. De stap zou wat meer ruimte mogen hebben. In draf zou die misschien nog iets meer zweefmoment mogen ontwikkelen, maar wel heel mooi gebruik van het voorbeen. Auwert 514. En dan Boet. Qua rasuitstraling vind je geen mooiere hengst. Deze hengst die krijgt echt een 9 op zijn rasuitstraling, want hij voldoet aan het ideale plaatje. Een heel fraai hoofd, een verticale halsrichting, veel behang, een hele sierlijke belijning. Hij kon in zijn beweging vandaag iets meer ritme vinden, maar een hele mooie derde plaats voor deze fantastische rasvertegenwoordiger, Boet 516. Arend, een hele correct gebouwde hengst met veel rasuitstraling, die ook nog steeds veel jeugd uitstraalt. Hij kon vandaag in zijn beweging iets meer overtuigen, maar wat doet hij het goed in de sport? Arend 515. En dan Tjebbe, wat ziet hij er goed uit? Hij heeft een muizenvelletje. Heel mooi glanzend, goede conditie. Een compacte hengst met een heel fraai hoofd. Een hengst die met een goede, voldoende tak stapte. In draf is hij heel gretig, heeft hij veel energie en vindt hij het moeilijk om dat in goede banen te leiden. Tjebbe 500. En dan Tiemen. Tiemen is ook een hengst met een heel prachtig hoofdje.
Mag een wat royalere beleiding hebben, heeft een goede kruisligging, brede lendenpartij. Die zou in beweging vandaag iets meer mogen overtuigen. Tiemen 503. En dan Waander. Wat kijkt hij altijd trots hier de arena rond. Hij heeft deze arena deze week ook al een aantal keren gezien. En hele mooie presentaties gegeven. Een hele rastypische hengst. Een hengst die over goede lendenpartij bestrikt. Die een goede draf liet zien. Met heel krachtig achterbeengebruik. In de stap zouden we hem graag wat correcter zien. Waander 512. En we nodigen we de eerste 2 paarden uit. Tiede 501 en Auwert 514 nodigen we uit voor de kampioenskeuring oudere hengsten. Dankjewel Sabine Zwaga. We gaan de ronde lopen op kop geplaatst. Hengst Tiede 501. Auwert 514. Boet 516. Arend 515. Tjebbe 500. Tiemen 503. En Waander 512. Daarmee zijn de eerste 2 hengsten bekend voor de kampioenskeuring. Oude hengsten Tiede 501 en Auwert 514 keren terug.